Today another giant revive. It was already converted to an e-bike 10 years ago, but now it has some kind of error. It won't start up when I press this on-off button. It's got a small front wheel motor, and the original battery measures about 40 volts, so it's still intact. But to be sure, I took the wires from the Sparta Ion RX and connected them to this controller, but still nothing. So I will be following some wires which are mounted underneath with terrible tie wraps, very ugly. But anyway, I will have to dismantle some things before I can do some measurements, because I want to know what is the cause. Is it just simply this LED display, or could it be that it is this small controller? It is a quite common controller. You can find it when you search for the letters LSW784, or you can look for the number underneath and you'll find some controllers. Not all that expensive, but reliable, because that is what this sticker says: reliable advanced technology. I took this part off from over here, and now I can follow all the wiring, and I noticed something, that this wire is not an original wire. It's got some silicone adhesive that was not originally there. This wire is original, this one not. And this one leads directly to the headlight. It's a 36 volt headlight. So somehow they adjusted this so it well, gives some electricity to the headlight. So that's one thing that is, well, not normal, I think. The rear light gets its electricity from, let's see, so that comes from the LED display as well. The white and yellow wires feed this black and white cable that goes directly to this 36 volt rear light. It took a few minutes, but I finally got it open by prying it, but it seems it had some glue, so it is a bit damaged on the outside. But this is the inside. I should keep it like this. So that's on-off, light switch and support level. I made a few pictures, I will show them now. So the wiring is this.
I don't know if this is faulty or not, but well, this is the inside of this LED display. Oh yeah, one more thing. You see this screw over here? That is hidden beneath this sticker. So you got to peel this sticker off. Then you can unscrew this screw, put the adhesive back on, and the other screw is located inside, behind the shield. So you got to remove this shield, and then you can reach this screw which goes through this hole. So that's a hidden screw. So peel off this sticker before you start prying this open, or you will break things. Nou, ik heb van de fabrikant van RAT een mooie beschrijving gekregen van alle connectoren. Wat wel leuk is om te vertellen misschien is waar dit tonnetje voor dient. Dit noemen ze een potmeter. En daarmee kun je instellen dat als je meeneemt aan de hand de fiets, dus, en dan de ondersteuning wilt gebruiken voor tijdens het wandelen, dat is meestal zo'n 6 km of 5 km per uur. Die snelheid kun je hiermee instellen. Stel je gebruikt een gashendel, dan ga je met deze potmeter de maximumsnelheid inregelen. Dus nou, dat is even waar dat potmetertje voor dient. Maar goed, ik kreeg ook eigenlijk de reactie van de fabrikant van vermoedelijk is de display, deze, defect. Dus ik ben aan het kijken geweest of ik een vervanger kon vinden. Die verkopen ze wel, maar ik vond het allemaal wat prijzig. Dus ik heb een ander setje op de kop getikt. En dat is dit setje. Even zien. Ik zal jullie even wat dichterbij brengen. En dit setje. Dat is met een display en gashendel in één. En die heb ik net even provisorisch aangesloten. De 3 fasen. En de power. Dat is dan het belangrijkste. Plus natuurlijk de display en het duimgas. Dus we gaan hem eens aanzetten. Kijken wat gaat gebeuren. Nou, het display gaat aan. En zo kunnen jullie het goed zien. Even kijken. Even het voorwiel een beetje omhoog tillen. Ja. Nou, daar gaat hij. Huh? Oh, dat is niet goed. Je hoort de motor, maar het wiel draait niet. Ja, soms zit het mee, soms zit het tegen. Blijkbaar is het wiel kapot. Nou, dat wordt dan de volgende stap. Het wiel openen.
Ik bedenk me ineens, ik hoor de motor wel, maar hij draait niet naar voren. Dat is natuurlijk de vrijloop. En dat heeft te maken met de fasen. De fasen kun je eventueel omdraaien. De groene laat je zitten en de blauwe en de gele wissel je om. Dan zou die naar voren draaien. Maar deze controller, die heeft ook 2 groene draadjes. Even kijken. Beetje in de knoop natuurlijk. Dus ik zal nog even aanzetten. Oh. Accu erin. Dus deze 2 groene, daarmee kun je de richting veranderen. En hoe doe je dat nou? Ik zal eerst even laten zien. Als ik nu gas geef, draait het wiel niet. Maar de motor hoor je wel. Als je nu even de groene aansluit, deze 2 groene aan elkaar. Zo. Gaat hij spontaan draaien. Ik geef geen gas, niks. Haal hem weer los. Ja, stop maar even. Zo. Het wiel is gestopt. Als ik nu gas geef, dan gaat hij naar voren. Dus dat was het hele eiereten. Deze controller gaf gewoon het signaal verkeerd om door. Dat was alles, dus niks aan de hand met het voorwiel. Ik heb het wel helemaal uit elkaar gehaald. Allemaal voor niks geweest. Ja, aldoende leert men. Dus, hij doet het. Nu is het de kwestie van afmonteren. Ik heb de instellingen nog even gecheckt. De instellingen die je via deze display kunt uitlezen. Je moet dan deze 2 knopjes indrukken. En dan kun je zo door alle settings heen bladeren. Hier zie je bijvoorbeeld 36. Dat staat voor 36 volt en hij stond op 24. Dit is 20 inch. Nou ja, zo zijn er allemaal instellingen. Dit is P10. Dat staat voor optie 2 is dat zowel het duimgas als de magneetsensor bij de trapas, dat ze allebei zorgen dat het wiel gaat draaien. Ik heb hem nu op de stand high staan en ik ga eens even vol gas geven. Nou, dat gaat best lekker. Nou, dat is in ieder geval wel 30 km per uur of zo. We zullen het later met een GPS-testje doen. En nu alle aansluitingen werken, gaan we verder met afmonteren. Zo, de fiets die hangt in de beugels. En dat heb ik gedaan omdat ik op zoek ben naar de meest mooie route voor de bekabeling. En ik heb eventjes goed gekeken en in dit kleine driehoekje, daar zit in de bovenkant van deze buis zit een gat. En dat houdt dus in dat als ik hier ook een gat in maak, hier zit de controller, kabels eruit, meteen naar beneden, dan zit ik in deze grote buis. En ja, dan is het natuurlijk een makkie om helemaal hier naartoe te gaan. En dan
Hier zit namelijk al vanaf de fabriek een gaatje. Nou, is dat wat te klein, dan kan ik er een gaatje bij maken. Dan laat ik ze hier uitkomen. Daar eventueel naar binnen. Dan zit ik in deze buis. En dan hier naar boven. Maar ik weet dat dit een vrij krap manchet is. Daar kan nog wel een dun kabeltje door. Niet veel. Dus een aantal zullen ook hier naartoe gaan. En dan zo onderlangs gaan. Hier zo. En die bout, die gebruik ik dan om een kabelbinder aan vast te maken. En dan zijn we hier al. En dan gaan we naar boven. Hier het manchet, of de koof in van alle kabels. En dan zijn we bij het stuur. Dus dat gaat waarschijnlijk de route worden. Als ik zover ben, laat ik het even zien. Ik heb de gaten even een beetje gemarkeerd. Tapeje eroverheen. En dan met een potlood een kruisje gezet. En dan is het kwestie van met een scherpe boor een gaatje boren. En hier nog eentje. Het is maar aluminium en een scherp boortje helpt. Dit is het begin. Nu de gaten nog wat groter maken. Dit gat boor ik om straks het gat wat hier op de bovenkant van deze buis zit, om dat wat wijder te maken, zodat alle draden die hier doorheen moeten, daar ook doorheen kunnen en dan vervolgens hun weg vervolgen. En dit gat zal ik dan weer dicht maken. Goed, dat zijn de eerste twee beginpuntjes. Gaan we het verder afmaken. Nou, het was even pielen, maar ik heb een aantal kabels erdoor. In ieder geval de 3-fase draden. Een extra kabeltje voor de magneetsensor bij de trappas. En dan nog een kabel met 9 draden. Deze 3 die zijn voor het gashendel. Deze 5 die zijn voor de display. En dan heb ik nog 2 over, grijs en paars. En die ga ik dan gebruiken voor de remonderbreking. En dat zou alles moeten zijn. En ja, de kabel die loopt dus zo naar beneden. En dan helemaal hier naartoe. En naar het gat wat er al bestond. Ik heb er een gat naast geboord en de 2 gaten met elkaar verbonden. Dus dan past het er goed door. Je zit ook mee. Het heeft toch een beetje een hoek. Dan is een wat ovaalvormig gat wat fijner werken. Ik wacht alleen nog even op een paar rubber manchetten. Die wil ik hier nog even in hebben. En dan kan ik alle stekkers eraan gaan maken. Deze stekker, ja, dit is van de magneetsensor. Die is
helaas net te kort. Maar die ga ik dus verbinden met die grijze draad die ik als extra draad heb getrokken. To be continued.